Ja, nee, ik ben nooit zo enthousiast. Wie? Kazerne? En de Semenes. We maken een heel enthousiast filmpje dat iedereen hartstikke blij is dat het overblijft. Kunt u een beetje doen als u blij bent? Bent u ook zo blij dat het overblijft? Mooi, hè? The niggas of soul. Dat mag, ja. Dat is zeker reden om feest te vieren. Het leeft echt. As en de kazernes zijn één. Of de kazerne open blijft of niet open, dat interesseert me helemaal niks. Heeft u gehoord, de kazerne was open? Ja hoor, klatsen. Yeah, well, good, so we can keep the money in this motherfucker. Yeah, come on now. And those little soldier boys be around, they can come visit me sometime at night. Oh, grandma, she got some ulterior motives. Nou, zeker. Heel, ja, vind ik geweldig. Dat je iets te veel overwerkt. Het is iets te, ja, nee, het kan ietsje minder. Is geweldig. De slot van de ChristenUnie heeft dat geregeld voor jullie, voor de Assenaren. Oké, mooi zo. Daar ben ik blij mee. En dan zeg je in de Kamer, bedankt Arie. Bedankt daar dat hij open blijft. Zeker wel feest hier. Dat klopt, ja. Yeah, thanks, Arnold. Die mag je echt wel vlakken. You got some votes? Inderdaad, dat is de grap van het verhaal, we dachten erin. Maar eenmaal in die ring was ik een monster, hoe dan deze. Shot. Damn, brothers and sisters. Shot. Damn. Ik ben wel heel snel, maar ik ben niet veel beter. Oh, knock that little nigga out, boy. Whoop that little nigga's ass, man. Whoop that little sister's ass, man. Kick that nigga in the nuts. Go on, one more time, alright? Ready? Now, I'm gonna get you now. Yeah, oh yeah, your ass is mine. Yeah, come on, you think you bad, huh? Yeah, alright. I got you up me? Yeah, I'll take you out. Oh, get him in the corner. Whoop that little nigga's ass. Whoop that little nigga's ass.